Wolvergeester Crispijn Ariens waard verleden week een wereldkampioen marathon en stapte vreed in het huwelijksbootje om het daar letter in Halm onder de start te staan. Ja, maar dit is een hele belangrijke wedstrijd en het komt niet zo vaak voor dat Halm na het WK is. Nou ja, dan, nu kan ik hem een keer rijden en dan wil ik hem ook rijden. Dus we gaan ervoor. Ga je hem serieus rijden? Tuurlijk. We zijn niet, dus dan moeten we ook serieus rijden. Ja, je maakt natuurlijk een geweldig seizoen hoor. Nederlandse titel, Europese titels, WK-titel marathon. Ja, super. Ik kan niet beter, dus vandaag is gewoon 100 kilometer genieten denk ik. Jonken Ariens is er nog een ploeggenoot die al een perische zin zet had op de winst in Halm. Namelijk Dirk Fabriek uit Houwerwijk. Je staat nog volle meerman die heel graag willen en je moet hun eerst maar even verslaan. Hij staat wat op een fiets zitten, is dat een nadeel? Nee, absoluut niet. Ik heb gewoon het traint op fiets en daarna is natuurlijk ook wat traint op skillers. Dus absoluut geen nadeel. Omstandigheden? Ja, ze liep je redelijk makkelijk, maar Halm is nooit makkelijk. Dus het zal zwier worden. Een goede 30 A-rijders keren dan van start. Liekers veteranen, beloftes, dames en recreanten. Voor de A-rijders 100 kilometer. 3 keer een rondje van 30 en dan zo'n keer 100 kilometer in Halm. Mooi nummer 5 in zijn wereldkampioenstricot Crispijn Ariens. In de reg van Ingmar Berga. Liekers Dirk Fabriek al zei, Halm is niet makkelijk. En dat zo blikken van. Al redelijk gauw begon het terrein en waard het schepen geleid. Daardoor konden er geen demaragesplak vinden. Het was te gevaarlijk. Zo nou en dan weer een lietse afsplitsing. Maar de voorsprong waard neergrutter als 50 tot 100 meter. En zo bleef het hele peloton van A en B-rieders bij elkaar. Vooral op de klinkers wie het schepen geleid en moest er behoorlijk manoeuvreren worden. En dan is de gongel volslijn uit. Zowel B-rieders als A-rieders kunnen het allekeer makkelijk volgen. Het tempo loopt net heeg. Hier de Crispijn Ariens mooi Bob de Vries. En Dirk Fabriek mooi nummer 90. En dan, dat is nog een ongeval. Het is Bob de Vries die het beziekt. Hij krijgt een 30-tal meters. Maar op het droegere asfalt kan het door een ex-scrap zetten en wordt de achtervolging inzetten. En dan krijgt Bob de Vries zelfskip van nog een man. Het is Jan van Loon uit Lelystad. Maar het verschil mooi het peloton stelt net al te volle voor. Op zijn meest 100 meter. En het peloton strikt dan ook weer op de beide koprinners-del. Zelfs waar de hinders wie het glijdt. De kilometers beginnen dan haar een tal te eersken. Vietje zet het terug. Mooi daarbij. Bob de Vries, Crispijn Ariens, Ingmar Berga, Gary Hekman, Wim Dillon, Gerwin Smit, Willem Hut, Dirk Fabriek, Erwin Mesu, Sjaak Skipper, Rick Smit en Robert Post. En dan een valpartij. En daarvoor is de winnaar van de laatste 2 edities, Christijn Groeneveld, het slachtoffer. Hij kan een goede klassering vieren. En dan ben we waarom in Halm. De man ging de laatste ronde van 100 kilometer in. Zowel Crispijn Ariens als Dirk Fabriek binnen nog in kansrijke positie. De sprint wordt dan ongelutsen. En het is de beer uit Gramsbergen, Gary Hekman. Die het liekers in 2010 het NK op zijn naam schreeuwt. Toen hadden we het Ingmar Berga en treden de wereldkampioen Crispijn Ariens. Dirk Fabriek reed het weer net en wat zonde. Ja, je mat er met waan. Zo, hij gewoon in de finale zitten we met de trein erbij en dan ga je om en om om zelf te winnen of om Crispijn op een goede plek te zetten. En uiteindelijk finishen, weet je finishen en daar kan je ontevreden over zijn. Maar goed, het oors wil het niet meer.